Dit is Kerstwind. Hij is 42 jaar, maar nog altijd een haast net te verslaan. Hoe is maar de vorm? Oh, wel goed, ja. Op zich wel. Ja, niks. Een beetje griepje gewoon, maar ja, nou, net dat oorgriepje. Nee, ja, dat dacht ik even. Ja. Ja. Dus met een beetje channel. De stad is vooral goed voor Simon Keizer. Hij is 23 jaar, komt van Nijenbekeep en had nog nooit een wedstrijd woen van Kerstwind. Maar er binnen vanzelfs meer als de toppers. Zijn vijfel is toch echt vooral een breedte sport. En van gewoon is het dan ik echt letterlijk oerlipje. Wat ik dat dan wel? Ervoor, doe maar. Hup, en ik eerst ervoor. Hoe gaat het, jongen? Ja, dat is mooi. Oh, weet je dat ken je? Hoe gaat het? Ja, het gaat wel prima, Ja. maar hij gaat even kapot. Ja, dat is, ja, poeh. Het is We gaan zeer doorregen. Ja, het is zijn eerste wedstrijd. Oh, eerste keer. Dus, en hij hier hele hoge ambities. Nou, die moet er dan even bijstellen, want ja, je komt in obstakel, kom je jezelf even zien. Oh, lukt dat, lukt dat, lukt dat. Draai die om dan, draai die om dan. Lukt dat, te klein. Auw. Is op het veld? Ik won, maar het lukt gewoon. Ik won wel hel. Eerst. Dat was zeer. En als het lukt, dan lukt het net. Als nou trots bent, hier. Nee, maar dat ben ik net trots. Ik wel. Verderop zorgen we dan Simon Keizer. Nog altijd had er een vastsprong. Hij wordt ietsje lietser. Maar het god naar Keizer is de grut. Hij komt als winnaar oer de laatste balken. En wint dus eindelijk van Kerstwind. Dit voelt wat? Ja, dat zou wel. Ja, dat mag ik wel. Ja, ik vind het net erg om Sonny te verliezen. Nee, dat is super. Nou, dit is een monsterbeer van het ventje. Ja, ik ben maar een michje.